Wij zijn hier verleden week donderdag begonnen. En we hebben alles bij elkaar een week of 4 lopen. Ik ben zeg maar, het transport over het water. Vroeger heb ik MTS dienst, weg- en waterbouw in Drachten. En toen heb ik 3 jaar hier niks met mijn school gediend, met mijn opleiding. En toen werkte ik bij u in Lemmer, bij Polem. En dan moest een 16 man uit. En toen hielp zij daar weer werk te vinden. En toen had ik zoiets van, nou ken ik eindelijk, nou heb ik wat een idee maar om waar is de kant op de game waar ik verleerd heb. Dus zo wat. Want wat is mooi aan die werk? Op de buiten. Dus mooi hier met de natuur. Nou ja, zo wat. Bij het werk gaat ondanks de corona van je terug? Ja, ja. Zo, wij zitten in principe, nou ik zit eigenlijk alleen nog op mijn eilandje hier. Nou, hij zit op zijn eilandje daar. Nou, daar vooraan daar zit die kamertje die is alleen nog. Dus ja. En wij binnen, er is net een van ons, ja, wel wat verkopen misschien, maar niet dat wij thuis bloemen. En thuis werk je, ja, dat zit er voor u ik net in. Want ik heb net eens leerd achter u. Wat moois vonden in het bagger? Nee. Ik heb hier nog helemaal niks gevonden. Zo, er gebeurt wel zo wat fietsen en wat spul, hè, maar... Dit is geen Fries bedrijf. Nee, nee. Dit is een Noord-Hollands. En hoe is het om bij die Hollanders te werken? Oeh, dat is zo... Nee, dat is flauwekul. Nee, dat is... ja, dat gaat hartstikke best. Maar ja, met merendeel, die ken ik wel 20 hier. Hoe is dat nou zo met zo'n Fries te werken? Dat is een beste Fries. Ja? Hij is de uitzondering, zegt hij altijd. Nee, gaat hartstikke goed met Sjoerd. Want jullie werken ook al even lang met elkaar, Ja. toch? Ik ken hem al van mijn vorige werkgever, dus 15 jaar denk ik, 20. En Sjoerd, hij spreekt vloeiend Nederlands, hè? Je hoort het. Nee hoor, dat gaat super. En heeft wel wat met het wetten? Alleen nog weekend voor de weeks. Oh ja? Ja, weekend niet. En ben je er wel klaar mee? Ja, ik heb zelf ook net een boord. Voor de week zit ik nog op. En dan weekend geloof ik dat wel. Maar ja, nee, maar gewoon de werk, ja, ik vind het heerlijk.